naar Veronefoor. Hoe is het om in een team te spelen dat 16 spelers mist? Ja, kijk, je weet dat het gewoon heel lastig is, veel jeugdspelers. Maar al met al geven ze gewoon alles voor de club. En natuurlijk voor hen is het ook mooi. Alleen ja, je moet er gewoon staan als je de kans krijgt natuurlijk. Maar je hebt van tevoren wel het idee van het wordt heel moeilijk om hier nog iets te halen, denk ik, hè, als je zoveel spelers mist. Ja, natuurlijk. Kijk, we trainen de hele week naar deze wedstrijd toe. We weten wat ze kunnen. Ze hebben veel kwaliteit, dat heb je ook gezien. En dan weet je dat het een lastige wedstrijd is geworden. Maar jij probeert gewoon alles te geven en er toch iets van te maken. En ja, ik denk de eerste 20 minuten hielden we goed stand, doordat Mark hem goed erin schiet. En dat is ook een kwaliteit natuurlijk. Maar ik denk dat we nog wel één mogelijkheid hadden om terug te komen. En ja, kijk, als je dan wat scherper bent dat soort momenten, dan kun je die wedstrijd omdraaien. Maar ja, het was een lastige pot voor ons. Was het ook een beetje een ongelukkige wedstrijd? Ik bedoel, de inleiding naar de 2-0, dat was in mijn ogen een overtreding op jou. Hoe heb jij dat gezien? Ja, nee, ik zei tegen de scheids van, heb je het niet gezien? Ik werd omlaag gehaald, weet je wel. En volgens mij heb ik net gehoord dat hij dat later ook heeft toegegeven. Maar ja, dat zijn toch wel dingen die de wedstrijd toch omdraaien, weet je wel. Dan staat het 2-0 en dan weet je dat het gewoon lastig gaat worden. En ook dan de 3-0, van richting veranderd. Dat is dan zo'n avond, denk ik. Ja, kijk, ja, iemand gooit zich ervoor, geeft alles om die bal te blokken. En dan ja, gewoon ongelukkig hoe die erin gaat. En dan zit het even niet mee, nee. Hoe moeilijk is het dan om van je eerste basisdebuut bij VVV op je basisplaats te genieten? Ja, kijk, natuurlijk als voetbal is het weer mooi om te spelen. Maar je speelt ergens voor. Dat is voor de punten natuurlijk. En van tevoren weet je dat het lastig gaat worden hier in Cambuur. Maar zoals ik al zei, je probeert er gewoon alles van te maken. We geven gewoon alles. En je weet dat we zelf ook kwaliteit hebben. Alleen ja, vanavond is het eventjes anders gelopen. Hadden jullie ook een beetje een David tegen Goliath gevoel op een gegeven moment in de tweede helft? Ja, kijk, je weet dat het gewoon heel erg lastig gaat worden. Iedereen zakt ook een beetje in. De geloven valt een beetje weg. Alleen ja, dan is het de kunst om gewoon door te gaan en die wedstrijd uit te spelen. Hebben jullie tegen elkaar ook nog zoiets gezegd in de groep, omdat er ook nog een hoop jongens terug moeten komen? We moeten ervoor zorgen dat dit seizoen, ondanks alle blessures, niet als een nachtkaars uitgaat? Nee, kijk, elke wedstrijd is er één en daar geven we alles voor. We proberen natuurlijk alles te geven voor de club. Je ziet supporters komen ons supporten hier. Dat is gewoon geweldig om te zien natuurlijk. En dan probeer je ze wat terug te geven. En hopelijk kunnen we dat de volgende wedstrijd doen. Maar op de ranglijst kan je ze weinig teruggeven. Hebben jullie misschien je pijlen gericht op die vierde periode? Ja, natuurlijk. Maar voor ons is het gewoon, we focussen ons op elke wedstrijd. Elke wedstrijd is er één. En ja, dat is gewoon voor ons. We kijken even niet vooruit, we kijken naar de volgende wedstrijd. En dat is gewoon het belangrijkste voor nu. En ja, natuurlijk moeten we de positieve punten meenemen voor nu. Maar ja, het is gewoon eventjes weer omschakelen en op naar de volgende. Hoop jij ook door je prestaties de komende weken ervoor te zorgen dat je langer mag blijven in de koel? Nee, natuurlijk. Ik geef alles voor de club natuurlijk. Ik probeer nog fitter te worden. Belangrijk te zijn voor het team. En ja, dat is voor nu de doelstelling. En hopelijk gebeurt dat de volgende wedstrijd weer, dat we weer kunnen juichen. Heb je ook het idee met jouw routine en ervaring dat je die jonkies op sleeptouw moet gaan nemen de komende weken? Nee, dat probeer ik nu al. Ik probeer ze dingen mee te geven natuurlijk. En die jongens zijn ook gewoon hartstikke lichtgierig en dat merk je ook. En die willen ook alles geven voor het team, voor de club. Dus dat zit wel goed. Balen vanavond, hè? Dat zo tegen zat ook nog met zoveel spelers die je mist. Ja, nee zeker. Je hoopt natuurlijk dat het anders afloopt, maar dit is ook voetbal. Dus jammer genoeg is het toch gelopen, maar zoals ik al zei, op naar de volgende.